Dag, mijn lieve Soul Searchers. Mijn naam is Barbara en dit gaat een algemene reading zijn voor mijn lieve kreeft voor februari 2022. Het is een algemene reading, dus neem wat voor je past en laat er rust liggen. Kijk zeker ook naar het sterrenbeeld dat in jouw maan, jouw Venus of dan wel je ascendant staat. Like, deel, abonneer, klik op het belletje, blijf je op de hoogte wanneer ik nieuwe video's post. En we gaan eens even zien. Ja. Special treatment voor kreeft. Oké, we zitten te broeden op een ei, te observeren. We hebben in het hier en nu, en hier is ook dat ei. Er is een ei, er is een nieuw begin waar je op zit te broeden. Wat er, ik wou zeggen futuristisch uitziet, want deze zit echt met een, die zit naar de maan, ja het is onmogelijk om te zien. Naar de maan te kijken met een verrekijker, te dromen. In het hier en nu. Proberen te zijn, niet naar het verleden kijken, niet naar de toekomst kijken. Ja, er in de toekomst is er iets nieuws, dat komt eraan. Maar het is nu zaak om in het hier en nu te zijn. Oké, ik heb een oneindig verhaal. Dit is een beetje wikken en wegen, continu afvragen. Ja, nee, misschien zal ik niet. Een oneindig verhaal, wat eigenlijk wel... Ja. Een oneindige twijfel. Eenzaam. Nummertje 5. Voor mij een beetje de hermiet-energie. Je terugtrekken. Je alleen voelen. De antwoorden binnenin jou zoeken. Maar deze ziet er inderdaad een beetje droevig en eenzaam uit. En de denker. Nou, ik heb hier overal poppetjes. Wat apart is, want dat is niet vaak. Niet altijd. Zeker niet. Je bent hier inderdaad overal alleen. Je zit een beetje in het hier en nu te mediteren. Ergens zit je heel veel te piekeren en te denken. Ergens voel je je alleen, maar zelfs je kunt omringd zijn door mensen en toch dat gevoel hebben van, ik zit hier alleen. En de denker, nummer 44. Je bent heel veel aan het nadenken. Oké. Dat wil ik inderdaad doen. Voor de Moonalogy. Dat is de boodschap van mijn lieve kreeft voor februari 2022. Een vurige climax nadert. De volle maan in Ram. Even spieken. Ram, 9 oktober. Vol is de volle maan in Ram. Maar dat betekent niet dat het dan pas gaat komen. Dat zou kunnen, maar... Qua timing. Maar er is dus een vurige climax dat aankomt. Er is een nieuw begin. Er is iets waar je zelfs vurig en gepassioneerd over bent, zou ik hier willen zeggen. Maar ondertussen is het wel zaak om in het hier en nu te zijn. Niet alleen maar naar het verleden, niet alleen naar de toekomst. Nee, in het hier en nu. Want in het hier en nu is er geen probleem, is er niks om over te piekeren. Er is alleen maar dit moment. Wat is de huidige energie als je die familie kreeg voor februari 2022? Energie. Jullie vragen extra kaarten vandaag. Ik heb balans, de gerechtigheid. Ik kwam al ondersteboven. En de 7 van staven. Gerechtigheid spreekt over een beslissing nemen dat er een akkoord is tussen je hoofd en je hart. Hier is iets voor mij niet in balans. Het voelt niet juist, het voelt niet rechtvaardig. Er is iets dat niet echt rechtvaardig voelt, oké. Maar met de 7 van staven, dit is wel standvastig zijn. Dit is waar je weet wat je wilt en je gaat ervoor. Er blijven in geloven, je tanden erin zetten. Voor sommigen... Ja... Zou dit wel kunnen vechten voor gerechtigheid... Maar ja, we zullen ze meteen verder verklaren. Wat is de uitdaging? Ik vind het al een uitdaging, maar oké. Wat is de uitdaging voor mijn lieve kreeft? De keizer, autoriteit. Oké. In je kracht staan, in je goddelijk mannelijke staan, op een vaderfiguur. Je weet wat je wilt, wie je bent, waar je voor staat. En je bouwt. Maar dat is de uitdaging. Op een goddelijk mannelijke energie. Dat kan een belangrijk persoon zijn in je leven. Of in je kracht komen te staan. We zullen zien. Wat is het advies? Waar mijn lieve kreeft voor februari 2022. Het advies.
We zitten heel veel in de kelke energie, vind ik. Met de paar readings die ik vooralsnog heb gedaan. Wat apart is, want we zijn in Waterman nu vooralsnog. En daarna komt Vissen. Dat verklaart een boel. Ja, oké. Oké, we hebben ontevredenheid en verveling. De 4 van kelken. En de 7 van kelken. Kies verstandig. Er is iets waar je inderdaad ontevreden of verveeld over bent. De 4 van kelken is inderdaad staren naar hetgene wat er niet is. En op dat moment, het kan spreken over een gemiste kans, op dat moment schenkt het universum jou een cadeautje. Dat kan een kop vol met liefde zijn, iets anders, iets nieuws. Maar deze staat er niet echt voor open, want die zit maar te kijken op hetgene wat er niet is of staat er niet voor open. En bij deze is het zaak om inderdaad open te staan voor de cadeautjes van het universum. Je kunt niet blijven wachten. En de 7 van kelken. Dit is wel besluitvaardigheid. Normaal is dat opties, mogelijkheden, keuzes hebben en daardoor niet kunnen kiezen. Hier is die ondersteboven. Kies verstandig. Maak een keuze. Dit is besluitvaardigheid. Een nieuw doel hebben. Om uit die verveling en ontevredenheid te komen. Oké, we zullen zien. En wat is dan de uitkomst als wij dat doen? Als we verstandig kiezen. Iets dat niet in balans is. Erkenning en beloning. De 3 van pentakels. De 3 van pentakels kan spreken over een samenwerkingsverband aangaan. Nieuwe dingen aanleren, vaardigheden aanleren. Of zelfs een leermeester zijn voor anderen. Erkenning en beloning krijgen voor waar je staat, wat jij te vertellen hebt. Deze krijgt zelfs een medaille. Dus daar gaan we naartoe. Oké. Onderop hebben wij de 8 van kelken. Terugtrekking, emotionele terugtrekking. Dit is inderdaad, hier heb je 8 kelken opgebouwd die ooit fijn, voldoeninggevend waren, tevreden. Maar nu niet meer. En die laat je achter jou. Op zoek naar je geluk, op zoek naar de zon, op zoek naar je zielsmissie. Dit is een zoektocht, maar je laat daarvoor fysiek of dan wel emotioneel iets achter dat jou eigenlijk niet meer voldoening geeft. Oké, we gaan even verder zien. Dus, we beginnen de maand ergens iets dat niet gerechtigd of niet in balans voelt. En waar je eigenlijk nog standvastig in bent. Dit ziet eruit als een overwinning, dus ik ga even zien. Verklaar de huidige energie. Kom maar even kreeft voor februari 2021. Het oordeel. Een halleluja moment, een wedergeboorte, een nieuw begin, hernieuwd begin, tweede kans. Dat gaan we niet doen, dat zijn dus veel te veel. Helder alsjeblieft, mag je nog 2 kaarten voor de huidige energie van mijn lieve kreeft. De 3 van staven en de koningin van kelken. Hier ben je wel. Voor mijn gevoel weet je wat jou gelukkig maakt, maar je zit een beetje in een overgave, in de gehangene modus. Je zit vast, je kunt geen kant op. Oké, wij hebben de koningin van kelken. Absoluut, kreeft energie. Dit is een liefdevolle, gevende persoon die soms zelfs te veel geeft. Dus geef niet ten koste van jezelf. Er is iets waar je heel veel liefde en gevoel voor hebt en wilt geven. Ik heb dus het oordeel. Een wedergeboorte, een halleluja moment, herreizen uit de dood. En de 3 van staven. Plannen maken voor de toekomst, je horizon verbreden. Wachten. Op dit nieuw begin, op dit hernieuwd begin, op deze verlossing. En je blijft er standvastig in en het komt nog wel terug, die gerechtigheid. Ik krijg mijn gerechtigheid wel. Dat evenwicht, dat balans. Die gerechtigheid, ik voel wel alsof je dat echt hoopt. Met dat standvastige zijn, die 7 van staven, heb ik eigenlijk continu het gevoel dat ik wil zeggen, je houdt er stug aan vast. En ja, het voelt niet in balans. Het voelt niet gerechtigd. Niet juist.
Maar het is ook wel tijd om je horizon te verbreden, plannen te maken voor de toekomst, verder kijken dan je neus lang is. Of je bent aan het wachten op dit nieuwe begin. Je ziet er hier inderdaad gewoon echt al die poppetjes. Ik hoorde dat ik dat goed kon laten zien op de camera. Maar de ene zit zo, de andere zit zo. Het is allemaal... Het voelt emotioneel best wel zwaar en inderdaad een beetje eenzaam. Je hebt heel veel liefde te geven, mijn lieve kreeft. En je zit te hopen. Voor mij heb ik echt wel dat hoopvolle naar een verlossing. Herreizen uit de dood. Uit de afwachtende energie te komen. Zodat je plannen kunt gaan maken voor de toekomst. Verder kunt gaan. Wat is de uitdaging? Verklaar de keizer alsjeblieft in de uitdaging. Voor mijn lieve kreeft. Wat gaan we nu doen? Het is ook heel veel. Ik heb de ridder van zwaarden. Ondersteboven. De aas van pentakels en de vier van staven. De drie van zwaarden en de duivel onderop. En de gerechtigheid. Gerechtigheid komt wel. Met tijd. Dus ja, alles ondersteboven. Er is één positieve kaart ondersteboven. De ridder van zwaarden. Normaal is dat, je weet wat je wilt, je gaat in je vooruit en je beslist en kijk niet achterom. Ondersteboven. Dit is iemand die strijdlustig is, die vechter... een vechtersbaasje zou ik willen zeggen. Dit kan spreken over bemoeienis van anderen. Bemoeienis van anderen. Ja, ik heb autoriteiten met die keizer. Voor sommigen wat ik zeg, kan het gaan over een legale kwestie. Waar je van probeert te verlossen, waar je voor moet vechten. Maar er is bemoeienis van anderen die wat dwars zit. Ik heb de aas van pentakels. Dit is een beetje plannen die niet goed komen, niet goed lopen. Dit is een nieuw begin, tastbaar, concreet, financieel, materieel. Ondersteboven kan het nog steeds een nieuw begin zijn, maar dat niet uitpakt zoals jij dat wilt. Het is de uitdaging sowieso. Geldgebrek. Bang voor geldgebrek. Want de autoriteit, de keizer, is ook wel een zelfstandige, onafhankelijk, financieel, normaal gesproken overvloedig. Maar ik heb hier een... Het kan een slechte investering zijn. Iets dat niet uitpakt zoals jij dat had gehoopt. Misschien met een keizer. En ik heb dus de vier van staven. Dit is op zich wel positief. Normaal is dit de volgende stap in een relatie. Nieuwe stabiliteit, iets te vieren hebben. Ondersteboven is dit wel versterking. Je krijgt hulp. Er is versterking. Het is wel een overwinning. Er is een overwinning. Iets dat misschien in eerste instantie een beetje mis is gelopen. Er is een overwinning, maar het is de uitdaging. Voor mijn gevoel, met deze kaarten, door bemoeienis van anderen. Kan. Verklaar het advies alsjeblieft. De ontevredenheid en verveling overstijgen en verstandig kiezen voor mijn lieve kreeft. De gerechtigheid. Jawel, de balans komt. Maar in het advies is het ook echt jij die een beslissing moet nemen. Dat in akkoord is tussen je hoofd en je hart. Balans vinden. Het juiste doen voor jou. Niet voor de rest van de wereld. Wat is het juiste voor jou? De hermiet. Ondersteboven. Dubbel. Twee van kelken. Verliefdheid, verliefd zijn. Onderop. Dubbel zeg ik, omdat ik heb de hermiet ondersteboven. Voor mij, ja, dit is inderdaad... Ah ja, vandaar niet eenzaam. Niet dubbel.
voor mij zou... Ik wou eigenlijk zeggen, dit is uit de hermietmodus komen, buiten komen. En, maar ik heb hier eentje dat juist zegt terugtrekken, helen. De hermiet ondersteboven is inderdaad dat gevoel alleen, eenzaam te zijn. En de vier van zwaarden is ook rust pakken, tijd voor jezelf nemen, vakantie gaan, rusten, helen. Geen communicatie. En de magier. Ram-energie, weegschaal-energie. Ram-sterk. De magier ondersteboven is iemand die een beetje manipulatief is. Een beetje zijn krachten verkeerd gebruikt. Die de zaken manipuleert. Dat in het advies. Het zijn onrealistische doelen. Een onrealistisch plan. Kies verstandig. Ik zou zeker hier willen zeggen, kies voor jezelf. Met de hermiet en de vier van zwaarden. Nog een vier. Er is iets waar je ontevreden en verveeld over bent. Ik krijg precies een beetje het gevoel om dat te laten rusten. Gerechtigheid komt vanzelf. Maar kies voor jezelf, kies verstandig, kies voor jou. Geef jezelf hetgene wat je nodig hebt. En dat is ook rust en heling. Je terugtrekken. Oké. Aparte advies. Wat is de uitkomst? De erkenning en beloning. De keizerin. Weliswaar ondersteboven. Maar we hebben hier wel een goddelijk koppel. Jullie hadden ook spirituele eenheid, hè, van januari. De keizerin ondersteboven is voor mij, ik kan wel spreken over een scheiding. Scheiden, een scheiding. Goddelijk, vrouwelijk. Erkenning en beloning. Mag ik alsjeblieft een dank je. Er komt gerechtigheid. Je krijgt hetgene waar je recht op hebt. Is dat financieel? Is dat een balans? Is dat... liefde. Maar er is inderdaad een beetje een tijd van bezinning ertussen. Oké, dus. De erkenning en beloning. Heb ik dus de keizerin? Ondersteboven. Dit kan spreken over emotionele problemen of dan wel inderdaad een scheiding. Iemand die emotionele problemen of emotioneel zich afhankelijk opstelt. Ja, voel je inderdaad emotioneel iets minder stabiel, terwijl dat deze vrouwelijke energie wel heel liefdevol en gevend en heel stabiel is emotioneel. Het spreekt, het laat zien, het laat voelen. De keizerin ondersteboven. Ja. Een scheiding. Ik heb de schildknaap van staven. Een nieuw avontuur, een nieuw begin vol passie, vol bezieling. Een reis. Een nieuw avontuur vol aantrekkingskracht. Het kan spreken, want ik heb de keizerin is de oppermoeder. De schildknaap van staven is een hele jonge energie. Dus het kan moeder en kind zijn. We hebben hier een ouderlijk koppel. Dat kan. Leeftijdsverschil dat significant is. Maar er is hier in ieder geval iets dat nieuwe passie, een nieuw avontuur aangegaan wordt. Oké. Ik heb de 10 van zwaarden. Het einde het is een pijnlijk einde. De 10 van zwaarden, 10 zwaarden in je rug is niet zo lekker. Maar dat is echt wel het einde van een pijnlijke cyclus. Hier wordt er iets afgerond. Dat kan een breuk zijn. Ik heb een breuk en een scheiding hier. Dus
Waardoor er een nieuw begin onbezonnen en wel en avontuurlijk en begonnen kan worden. En ik heb de 9 van kelken. Dit is emotioneel vervulling. Maar hij komt dus ondersteboven. Dus hetgene wat hier beëindigd wordt, is wel hetgene wat emotioneel niet vervullend is. Dat emotioneel niet stabiel. Teleurstellend. Dat wordt losgelaten voor een nieuw begin, vol passie en bezieling. En iemand krijgt hier erkenning en beloning en een medaille. Dus ja, is het voor sommigen is het iets waar je heel veel liefde en energie aan gegeven hebt, maar wat niet in balans is, wat niet gerechtigd voelt, waar je wel stuk aan vasthoudt. Maar waar eigenlijk geen volgende stap in gaat komen. Tijd om dat te helen, tijd om je terug te trekken, tijd om het juiste doen voor jou, verstandig te kiezen en uit die ontevredenheid en verveling te komen. Want dan laat je dat ook los en maakt dat ruimte voor een nieuw avontuur. Voor anderen is dit inderdaad, er is een breuk, een scheiding, iets dat pijnlijk is, maar wat ruimte maakt voor een nieuw begin. Hoe dan ook. Ik heb ook wel wat pentakels, ik heb wat gerechtigheid en officiële toestanden. In het advies heb je de gerechtigheid, recht overeind. Dus wat ik zeg, heb je een officiële uitspraak waar je op wacht. Misschien moet je daar echt wel voor vechten. Maar je krijgt wel hetgene waar je recht op hebt. Er is erkenning en beloning. Sowieso. Professioneel. Ja, blijf ik verstandig kiezen. Trek je even terug. Neem de tijd. Heel. Neem een beslissing dat voor jou het juiste is. En dat zou het einde van een job kunnen zijn om een nieuw avontuur aan te gaan. Dat vol passie, vol creativiteit en bezieling is. Oké. Wat is de boodschap van het universum voor mijn lieve kreeft? De vernieuwing. Het oordeel. Kijk goed naar het verleden en het heden om een prachtige nieuwe toekomst te creëren. Jouw levensdoel inzien. Oordelen over jezelf en anderen loslaten. Vernieuwing. Dit is die wedergeboorte. Dit is een nieuw begin. Versie 2.0. Die herrijst uit de dood. De 2 van pentakels. Maak alles wat je doet leuk. Goochelen tussen diverse prioriteiten of taken. Een buitengewoon talent voor multitasken. Dit is heel veel balletjes in de lucht houden. Verschillende energieën. Aan verschillende dingen energie houden. Geven. Een evenwicht proberen te zoeken tussen werk en privé. Ik kan spreken over een soort van emotionele rollercoaster. Maar er is dus een vernieuwing. Kijk goed naar het verleden en het heden om een prachtige nieuwe toekomst te creëren. Ik denk vooral in het hier en nu, vooral in het heden. Mag ik nog een laatste boodschap van het universum, alsjeblieft? Nee. Jullie mogen overal meer kaarten hebben, maar niet over mij. Voilà. De wereld. Dit is super. Want het oordeel is nummertje 20 van de grote arcane. De laatste arcane is nummer 21, de wereld. Dus je bent één stap verwijderd van het einde van een belangrijke cyclus en een nieuw begin. Een geweldig succes, de vrijheid overal heen te gaan. Een reis die nu voltooid is. Ja, er is iets met langere afstanden. Een reis. Kan. Absoluut. De wereld, het einde van een cyclus. Begin van iets nieuws. We gaan er naartoe. Wat was het? Een vurige climax. Komt eraan. Heb geduld. Oké. Ik zal de vraag niet stellen dan. Neem een pauze. Loop niet langer in de tredmolen van het leven. Neem een pauze. Rust, heling.
Mediteer. Haal adem. Kom uit je hoofd. Oké, neem een pauze. Mijn lieve kreeft, ik ben heel benieuwd hoe dit voor jou persoonlijk resoneert. Dus laat me zeker iets weten. Ik ben altijd heel blij en heel dankbaar voor al jullie berichten. Like, deel, abonneer, klik op het belletje. Blijf je op de hoogte wanneer ik nieuwe video's post. Ik wens je een liefdevolle, mooie, vernieuwende maand februari. Ik stuur je alle liefde en licht toe voor de komende periode. Ik dank je wel voor het kijken en ik zeg tot snel.